Eindelijk. De tip van het jaar is weggekomen. Het
is dit? Om te gaan proeven. Welkom in ons mooie Sneuveland.
Nee, we gaan niet slapen. Ergens op het plein. Met vuur en wilde wijn. Ja, wat is dat dan? Hoe drie je verdwijnt. Want ik kom nu naar je toe. Ik ben oud. Ben je nog niet moe? Oh nee. Oh nee. Wat je slapen? Hey, hey. Je buren gaan me haten. Oh nee. Kom even hoe zo samen. Je bent de steeds van je. Je wilt ontbijten samen in de stad. Voor je het kan vragen, zoek ik al naar mijn jas. Weet ik vanavond was ik weer bij je aan. Ben jij mijn jas weer aan? We zijn weer aan het stappen en gaan weer uit de start. We wassen door de stad heen en zijn heel de avond zat. Ja, met mijn beste vrienden, we gaan nooit meer naar huis. Vrouwtjes aan de slinden, want de rij is in de thuis. In de stel 5-4, maar we zijn met 4. Dat klopt toch niet, zie de vijfde niet. Maar waar is die dan? Staat die op de gang? En waar is die heen? Nooit alleen. Ik niet hoor. Roep alles lekkers. Waar is Mustafa? Mijn naam, meter, 4, dan mag daar niet.
met een 4-daagse zomervakantie voor de school weer gaat beginnen. Maar het grootste probleem waar we nu dus mee zitten, is dat we iets moeten verzinnen. Bijvoorbeeld. Welkom in Europa, blijf hier tot ik dood ga. Europa, pa, Europa, pa. Welkom in Europa, blijf hier tot ik dood ga. Europa, pa, Europa, pa. Friends of men, pain in the